in de zolder en laag is de vloer. Een boy is een meisje, maar lelijk is haar moeder. Beste mensen, allemaal welkom hier in het Scootjemuseum voor deze speciale joen, Scootjejoen. Want onder oude materialen kleven de verhalen, maar de verhalen die krijgen we van deze mensen. Dan moet ik je hem eerst even voorstellen om mijn tafelgasten, zei je dat het jit. En dan moet ik hier maar beginnen. Piebe Wester, die het vroeger mij de Stichting Jennewaardse Scootje oprichten. Ja, En toen wist ik altijd bestuurslid van het Jennewaardse Scootje. ja. En nu nog altijd actief hier in het Scootjemuseum. Nou niet meer. Dan haast al die blokken lakken. Ja, er is al heel wat werk verzet. We gaan verder. Germ Hoekstra. Germ, skipper van het Draste Scootje. Je die in dat omste beurt, maar de drie broers, Hilbert. Nee, Harm had skipper geweest en Wiemer had skipper geweest. En u zei, nee, ik ga geen skipper. Ja, ik wil wel een skipper, maar dan moeten we te plezier zien. Oké. Germ Hoekstra uit Warten. Maar, Bij Dracht. maar toen kwam ze, nou precies uit Drachten, ja. Aardig foutje. Dat weer die broer uit Warten. Ja, Verzeld. Maar ik hier die alles vaker maar die broer verwisselen. Joop Mink. En die komt uit werk, hè? Ja. En dat weer de oud-skipper van Grauw. En je heet weer oud-skipper van Jennewaard. En dan gaan we verder. Anne Tjerkstra, oud-skipper van Jouweren. En eigenlijk ken ik Anne persoonlijk het beste van het IJs. Ja. Dat is een oude alliteratie. Schippers en schaatsers. Als dat draad er IJs leidt, dan zijn diezelfde skippers die simmers altijd op het water binnen dan op het ijs. En dan je naast meer Harm Hollema. En Harm bestuurslid Jennewaardse Scootje. En dus zoest Joert mijn secondant wijzen, wat ik denk een helemaal fout is, want ik ben maar een... Even knik je met die herf. ja, of onder tafel, dat de meesten het net Dat is sjoggen. misschien nog beter. Ja. Oké. Maar Harm die heeft meerdere boeken geschreven over het Scootje van Jennewaard. En ik hier is mijn naam. We nemen ze net alle keer. Maar die weet alles. En ik heb het alleen nog maar van overlevering. Meesken, dat zijn uw gasten, Joen. Piebe, de oprichting van het Jennewaardster Scootje, de stichting. Dat in heel Friesland ging het stream in. De vrachtvaart weer voorbij. Er werd niks meer verzinnen maar een scootje. En Jennewaard zei dat er een eigen scootje krijgt voor het dorp. Ja, de Scheid en Pieter Anneman die waren bij Hendrik Dalma in de pleert. Maar boord nog om. En toen kwam Jan Ruusma De timmerman. bij hun. En die zei, Berend zijn schip is te schip. En dat is dus kans om nog een schip te krijgen. Dat wie Berend Mink zijn schip. Berend Mink. Dat wie Joop zijn heid. Ja. En toen moest je hem dat maar keepje. Ja, dat hadden ze gekocht. En ze hadden een stichting oprichten. Maar cent niet in daaruit. Master Franke zit er ook bij. Master Franke. Nou, die kon wel rekken, ja, want die joeg op squallen rekken. Ja, En waar zit er nog meer bij dan? Pieter Annema. Ja, de heid van Herman. Herman, de initiatiefnemer van dit kwartier, ja, jong. ja. En waar ben je ermee niet? Jim Heid, Grutte Gerrit natuurlijk, ja. Ja. En toen moesten er, ik had begrepen, ik had het boek lezen, het trendsetters onder het Fortnite, dat gaat stooskreun. Maar hè, Ja, zei ze hoor, nee. maar hoe kwamen zij dan al dat geld? Ja, renteloos onderdeel. Zie gang alles in met hoe bij de LP, hè? Je meid, Ja. Pieter Annema, toch? Eerst de Simmerhuisjes. En toen met de bus naar de Leeuwarden. En de zakenleur daar ons spreken. Ze wisten in Jennewaard werd ze geld halen moesten bij de zakenlui in Ljouwert. Ja. Maar 4500 goenen bij elkaar krijgen, Dat vind ik zo hoor. In die tijd. maar dat wie de redelijke prijs Joop voor dat schip van je meid. Nou,
Het kostte toen 4.200. Daar had het van verkocht, dat weet ik wel. Oké, 300 winst. Nou, winst. Dat Het wie kost geen ik winst. niks voor, hè? Het weer Jermoed in die Ja, tijd. ja. Jij moet zo'n rij, ja. Want Jim had die vader toen nog maar dat schip mij vracht. Ja. Ja, volop. Maar het is in het dom. Ja. Zijn we daar in de modder en Jesper in de bieten. Ja, daar waren we bleven van. En door vaders toen ik nog maar. Ja, zeker. Mij laden, lossen. Ja. Nou, dat ben je altijd net een pretje, maar toen maar. Ja. En hing je hem er al een opdrukker achter toen? Ja, Ook gelukkig. 6 pk. 6 pk. Het naaide eruit. Ja. Maar dat zeilde bij. Had het voor de wien weer. Uit het knap waar weer een zielweek nou. Dat werd al niet nog. Dat, en Maar dan weer van die skerensliepmeesken. Een mooi windje, een mooi voor de wien of heel wien. En dan waren er eigenlijk net met ziel, hè? Nee, ja. maar wedstrijdzielen, dat is heel wat oors. Dat Pieber zei, we moesten een wedstrijdskip hebben. En de nijverheid, wie dat een... Ja, Nou ja, toen wel. ja, wees. Ja, Een buiten verlaten. Jawel. wat was het? Een buiten verlaten. Ja, een buitenplaats. Ja, het weer een vrij zwier skip. Ja, Voor een boetenverlaatste. ja. Goed maken. Maar Jim Heid stopte met het vrachtvaren. En wat moest er toe? Nee, toen kochten we van al het Hoekstra, Germs in Heid, kochten we er nooit voor markt. 60 ton, de helft meer. En een motorskip. En motorskip. Tje, dat weer luxe. Ja. Nee, net motorskip, nee. Daar zit nou een opdrukker achter van 12 pk. Oh, nou, dat komt niet. En dit vooruit. Ja, 12 pk. Ja. Germ, en zij kochten dat schip van Jim Heid, Ja. van Aldert. Ja. En dat schip ben ik in geboren. Oké. En wij hadden met Veen, met dat schip. En dan hebben we er nou een staalsteven bij, die weer 74 ton. En dan gaan we met beide skippen en de opdrukker knoffelen we naar de biland, vlak bij het loopbed, omgereend. Je hebt gewoon helemaal haast onder de Duitse grens. Ja, daar gaan we zo uit doen dat. Maar dat opdrukkertje van 12 Ja, pk. maar dat opdrukker van 12 pk. Oer de Rijn en oer de IJssel. Ja, de IJssel op. De IJssel in de stroom op. Ja, en dan gaan we ook wel eens, als er een aardig stroom brandt, dan gaan we Hattem binnen en dan het Apeldoornse kanaal en dan koest het bij dieren eruit. Zo, dan hier staat stek hier geen stroom. Oh, dan gongst door het kanaal. Ja, Ja, zat wel. dat zag ik ook dat. In die tijd. Ik kreeg van Germ een heel document. Met voorop de foto van Jim Heid, Ja, Aldert. En er zitten allerlei verhalen in en mooie stikken uit 1934. En dat ging over de evenredige vrachtverdeling. En daar wie Jim Heid het net maar eens. nee. Die heeft een heel proces voert. Ja. En er zitten allerlei bewijsstukken in van ondernemers hier uit Ja, de... van Timmerleur, dat er een lever en zo. hij leverde zoon en grind, ja. En die schreeuwen dan vooral dat hij dat douane moest zeggen. En zo douane kwam dat al hier op bij de Rijksverkeersinspectie en dat had er op lijst, had er dat red. Dus Jim Heid mocht toch op eigen rekening... Rekening, zoningen invaren. Ja. Er zit een heel mooi stuk bij de asfaltfabriek uit Hoogkerk. Ja. Want die moest een heel mooi fien zaan hebben. En er weer maar één skipper die zo mooi fien zaan leveren. En dat weer Jim Heid. Ja. Bijzonder. Ik had dit kregen van die. Door zij van, neem dat maar voor het Scootjemuseum. Ja. Nou, dat is heel waardevol. Alle zulke documenten. En ja, daar moet ik je reusachtig voor bedanken. En dan had ik nog wat. Dat is ik van u heid. Ik denk dat de camera het even zien kan. Dat is een speeltje met een mooie kader op. En doen we u heid keurmeester van Scootjesiel in januari. En dat weer dan net alleen, dat weer dan nog een. En dat had Bouke van Keimpama had dat wel die, maar ik geloof dat er nog een bewijs is dat halve vesten erbij op staat.
Mag ik mooi lang? Alsjeblieft, dat maar bewaren we in het museum. Dit is geweldig. Dit is dus een speltje van meer dan 70 jaar oud. Ja, het is van Want voor Harm naar de Doos wal. zei, wie het nog geen SKS, de watergeuzen organiseert het. Ja, Ja, zo in 1945, toen in de SKS, dat was de voorrinder van de SKS oprichten. Maar hier in Januari hadden Wettergeuzen, die hadden eerst de wedstrijden. Wettergeuzen, even te dat wie een, dat wie de, Dokkumers, hè? dat wie de wettersportvereniging van Dokkum en die organiseerde hier dan de wedstrijd. Ja, klopt. Ja, wat moest er dan keurd worden? ja, dat weet ik net. Want ik hij van, dan hier dat speeltje, hier het pak gewoon en een streek voor en een speeltje op je jas. En die oren hier, dat ik die keurmeester. Wie hem ooit de eerste originaliteitscommissie had. Nou, zo. Ja. Ja. Ja, nou prachtig. Dit krijgt een ereplakje in het museum. Daar ben we heel blij bij. Germ bedankt. Maar Ja, goed, die. dan hebben we het vrachtvaren onder zeil. Daar hast nog maar je heidvaart. Ja. Daar hast, maar ga je hem ook nog zielt, Germ? Ja, in oorlog. Maar wij, die opdrukker, die bij dat schip weer de Noord van maakt, dat hier is hij het eerst nog achter een scootje. En dat scootje weer 43 tonnen, zo goed dat vertellen laten had. En daar had hij die opdrukker achter de boot liggen. In 1929. De rekening zit je nog in. En het contract dat de opdracht joh, het bouwen van die opdrukker ik nog. Bij En Markmeijer in Stroobos. En ik dat je een paken zijt, tjen je hem heid. Ja. Voordat je het hiest wel 2 keer een zeilkeepje kent. Die hier geen vertrouwen in de motor. Hij hier een beetje te min hield. En toen gingen we naar Paken, dan zit hij dat een zeil in de maatje hier, dan hier wel heel krijgen, maar net van dat ding, want dat kan niks zien. Nou, en toen had hij later de cent nergens geleend bij een boer, maar hij had het wel aan bouwen. Maar je bent al aardig vorlijk dat je hem 29 al een opdrukker van 12 pk achter het schip heen. Dat. Hey, en Jim had mij vrachtvaart, Do. En Arne, Do, had ik nog mijn vrachtvaart? Nou, ik heb niks dingen wat ik weer hier een vijf zei. Oh, du koest net helpen laten lossen. Nee, wij zijn alleen aan naaien. Goed. Ja. Maar Jim heid vader, Wij voeren dus met stratendrek, met turf, bieten. waar wij? Bieten uit, help me even. Oh, de beeldzuil, Ga de iets. beeldzuil. Ja. Ja, daar is de Verwend, beeld. Marm. Nou ja, en turf bij de Duitse grens uit die turflanden. Ja. Dan krijgt hij een 100.000 turven, die kon in en op het schip logen worden. Voor een Op cent per- loogje, zei Loogje, ja. Dat is op... Stapel in. En dat dingen, de vrouwen van veenbazen, die loogden dat schip op. In één dag weer zijn schip laden en dan kon er 100.000 turven. 100.000 turven. En In die één kosten 1 cent het stuk. Hoeveel moesten ze daar mooi nemen? 1000 gonen. Hij die 1000 gonen in de roef verstappen, zijn er struikrovers. Struikrover. Ja, en als we dan daar watje moesten, dat we laden konden, dan kon de jongens kon het schip in de midden van een veer, de schudden in de grond en konden ze net aan boord komen. De loopplank naar binnen. Alle naar binnen en dan konden ze net aan boord komen. En dan schuitelde hij later in het huidenschip de turven weer uit voor 2 cent het stuk. In de 1000 goeden verdien in 3 weken tijd. 100% winst. Hij kocht voor 1 cent per turf, hij Ja. verkocht voor 2 cent per turf. Ja. 100% winst. Ja. En dan kon bij de winter komen. En dat weet ik al nog. Als Daarom zit jongetje. Arne je zo keurig in de kleren. Ja, En net ook. De roef weer zo belangrijk op het schip, want dat weer het wendplak van de skipper en zijn vrouw. En mij Arne Tjerkstra ben ik al even in die roef geweest. De Langwadder roef, je boppen in het Scootmuseum, werd zien squanouders altijd wennen en bivakkeerd hebben. Arne, nou zitten we hier in de roef van die squanouders, Ulbe en Akke. Die hier in dit schip altijd wennen. Die zwagers ben hier geboren. Jeen en Lammert en Rink. En die vrouw, Geeske. Ja. Ja. En hoe wie dat leven in zijn roef? Want toch had zelf ik in een roef kunnen wennen. Wel even. Ja, ik ben net in deze rover bij geweest, maar ik ben ook op een scootje gebennen en ik op een 2 broeders. Hè.
Die zullen nou nog in IFK's. En wat ik als jonkje mij daarvan kan herinneren kan, dat mijn mem zit daar op een stoel, mijn huid zit daar dan. En wij als jonkjes zitten dan op zijn stoel, zeg maar. En als er minder plak weer, dan weer hier een planken. Ja. Hè, en daar weer een bank. Die bank zit er eigenlijk nog. Ja. En er zit een klossen, jelven erover en uitgang. En dan koest erop stappen en dan koest eruit komen en dan koest erin komen. Maar het weer natuurlijk een totale worden tijd. Want men leidt denk ik jongens om jelven te zien op 9 uur al op bed. Als donker worden naar bed. Dan gaan ze op bed. Want Waarvoor is de petrolielampen langer aanhouden? ja, dat ik. Maar ze hier een hele dag van dat mensen de zin opkwam. Dan waren ze aan het krozen en het schepen om dat schipleger vol te krijgen. En dan waren ze 12, 13 uur echt aan het werk. Dus dan woest om 9 uur ik wel op bed. Dan best jongens wel uit de liek. Dan hoeft het echt net aan een sportschool. Maar die waren er ik net trouwens. Nee. Nee. En even de inrichting van een roef, daar zit dan het kacheltje, een squasje mantel, een kastje. En dus zei het, Itensieren simmerdijs op petroliestel. Ja, want die kachel die ging er, bij mijn weten ging die kachel de simmers uit. Oké. Misschien dat er dan in de kisten kwam, of misschien beloor ik wel steen bij sommigen, maar als het dan zei weer, dan moest je net een kachel aan hebben eten zien. Dus dan wordt het op petroliestellen in. Ja. En misschien in de winter ik wel, dat men krijgt wat ze nodig hebben. Maar ja, er duren natuurlijk ook tijden voor het wetter warm weer. Ja. Op zijn petroliestel en op zijn kachel ik. Ja. Nou drukst op een knop en dan is het warm wetter. Ja, want ik ken zo'n verhaal van vrouw Remeri, die zei, ik keer dan in het vooronder de waszettel. Ja, Als we leeg weer. ja. En die hier de piepen van het houtkacheltje in het vooronder, terug het pomgat. Oh ja, ja. Dat vond ja, ik bijzonder, ja, dat heb ik nog nooit gehad. Ja. Ja. Maar- En de kasten, daar had je de kabinetsdwarkers. Zo'n roefke is ik bijzonder, want het hout is net officieel eikenhout. Het is verven in de eikenkleur. Dat wordt toen vaker dienen. Wat ik zelf denk is dat ik judder weer als gewoon fjördenhout. Ja. Dus dat moest goedkoop betimmeren worden en dan wordt het wel structuur, dan wordt het beschilderd in houtkleur. Ja. Ik denk, en het is vanzelf, ik lichter. Hoe lichter het een schuitje is, hoe meer vraagt het mij in elkaar. Maar daar heb ik officieel nog nooit van gehad. Maar zo ging het vaak wel goedkoop. Dat moest toch wel goedkoop, want dat hield weer haast net. Ja. Zo'n schuitje kost, die kocht een schuitje voor 2300 gulden. Ja. En dat leende bij een boer, ik kon net bij de bank net te lonen, want hij zelf net een cent om wat in te brengen. En dan bij een boer kon dat geld lenen. Ja. Dus dat weer geen jarmoeder, we hebben nooit honger gehad, we hebben nooit jarmoeder gekend, want de wereldkanaal hier in Friesland, ik heb net meemaken, maar ik in de oorlog, want dan hel het bij de boeren molkenwaai af spek. En dat betaalt het voor, maar dan hier staat dat te eten. Ja. Maar dat weer alle hebben helpen, want dit is haast geen steenhechten. Nee, ik ken hier net recht op stemmers. Nee. Dus Nee. het En weer, Jims kwam ik net heel Nee. bewegen grote dat fan. weer ik een grote man. Ja. Dus het weer totaal anders als nou, ja. Goed. En de slieperij, dan hier is het in het achteronder de 2 bedsteden. Ja, onder het achterdek, dan hier is het als een lied smeltskutje hier is, dan hier is er een bedsteed, zeg maar, van 2 personen. Ja, dat zou nou een 1 persoon zijn, want men hier zoveel ruimte misschien, meer net. Nee. En, maar mijn paar anderen die hier dus een boeten verlaatskutje, ik een breed schip en die hier de slieperij aan die kant weet ik nog wel, een lieds gangje en hier de slieperij aan de andere kant. Oké. Omdat het schip zoveel breder weer als noord. Ja, ja. Dus dan koers ook. En dan laten ze onder het achterdek te sliepen. Ja. En op het fortnijn zit dan het kribje waar de baby in slepte. De Lietse poppen. Dat klopt. Dat heb ik bij oorlevering ik nog mooi maken. Dat uw mem die kon dan een beetje overeind komen en die pakt het bij en dan gewoon Ja, ontwast. aan het borst. En dan kon ze even een beetje terugslepen. Ja. Ze kwamen net uit en dan avanceerd weer en dan gingen wij weer in dat kribje. Dat weer zo'n sinaasappelkeesje het waren. En daar stond ik in lijn. Daar heb ik in lijn. Ja, ja. Ik had het net weten. En de oudere band, de oudere jongens, die mochten al niet veronder, onder de Ja, deur. die moesten niet veranderen. Ja. Want er weer geen plaak verder. Dus in het durk, daar is aan 2 kooien en aan beide kanten, daar kwam ze erin en hier is beide kanten een kooi. En die waren eigenlijk in een persoonskooi, maar daar kon gewoon 2 bijen in. Ja.
Aan die kant ik 2 ben. Maar daar stond ik wel eens in die oren, ik hoorde een paar potten verven en een ankertouw en al. Ja, dat weer bergruimte. Maar Geeske, haar mem, dat wie een van mij 16 ben. Ja. Dus die zijn alle op dat schuitje ben. Oh, dat is Akke. Akke. Ja, van de Dus brouwers. Omke Tjette en Omke Eeltsen Ja, ja, en die Omke hele- Willem en die al die hele hele wereld. brouwer. Ja. 16 ben op zijn schuitje. Maar dan weer de oosten misschien 11 weer, 12 weer en dan ging die eruit. Die kwam van boord. Die- En die werden, ik weet, in dat boek stiert ik, die werden uitgeleend door een omke. Want die hier in Gim ben. En dan mocht die. Dat gebeurde ik, maar ze kwamen ik bij een boer te zijn. Ja. Of bij een bakker, of bij Ja. dan Dan gingen ze. haast op het schip en op iets minder. En dan weer op ieder meer en meer ruimte. Ja. Want het weer gewoon hier op hier kwamen erbij, 16 bij. Ja, Kan je het bedenken? ja. Maar ze zien geen televisie, hè? Nee, er moest toch wat. Ja, ja. En zo'n roefke, de kasten, ik, als je het dan hier dagen. En dat hier ze al hun huis weer. Potten en pannen en kapjes en, Ja. en een paar kleen. Ja. Maar meer weet ik net. Nee. 1 paar snijzen kleen, 1 paar duizen kleen. Ja, eigenlijk niks. Mijn Heidi voer dan met zijn broer, hè. En dan hiezen ze van die lepels en varkens, dat wie van dat ten goed. En die varkens die slierten ik zo oud. Ja. Hè, van die hele, nou en die stutsen dan in het plafond. Nou was je ding ze net en als ze dan eten, dan pakten die varken en dan kwamen Nee. ze weer. Ja, Mijn onkel Tjeerd, wat moeilijk, hè? Helemaal net moeilijk kwam. mijn onkel Tjeerd, die eet ik altijd samen. Maar Ja. haan en zo lang. Ja. En die vorige die ik helemaal scheef uitsliepen. Ja, dat klopt. Ja. Ja, ze kregen niet. En wie het ik, de emaille, wie ik helemaal eruit. Ja. Er werden nooit wat voor gehoord, het moest echt. Nee, dat gebeurde. Ja, geweldig. Hè. Nou, en dan gingen ze straten direct in. En dat meisjesstrand, troep. hè? Meisjesstrand. hè. Ja, tonnetjes. Dan, ja, uit De huisjes. de huisjes, Toen er in, nog heel, geen- in Hilpen is dus ook een dwenger. Ja. Hè, daar gingen die betonnen bak en dan gingen die tonsjes in liggen. En dat slonk dan in en die jaren onderuit uit een pijp, trompepen naar de veer. En dan die schippers die namen dat aan voor een boer en die laden die straten rekken en dan is die stankje, dat ding naad, die stankje natuurlijk ook. En een beetje koostrond vind ik nog net zo erg. Nee, maar dat voelde dan ik wel weer mooi, want dan winnen wij van die jongens, hier van die overaltjes aan, en dan hier een bak van 1 meter of 8 bij Fjouwer, en daar stiet het alle in, en onder die kwasten wat indroegen weer, daar krielde het van de ratten. Nee! Ja, en dan stutst mijn huid maar de griepen in, en dan hier soms 3 ratten aan die griepen hingen, die jammeren als bijen. Och nee, ga En dan, ja jongen, en dan hier en die houden die griepen op de grond van een krode. En dan sloegen mijn broer en ik, maar zulke knuppels sloegen wij die ratten daar. Oh, dat wil Wij hier dus... dat kerst net vertellen voor de dierenbescherming. Ja, maar Dat nee ken- jongen, nee, maar wij hier een blauw overaltje jongen, die waren reed. Maar toen is nog geen partij van de dieren, dat Nee. kon allemaal. En dan gingen jongens het schip van een walhouw, zweden in de grond, touwen niet, want anders kwamen die ratten aan boord. Hoe de touwen. Dat zijn alle dingen die wij mooi maken. Wij zeggen het eraan van op. Nog een raar verhaal, want wij moesten hem douchen. Want dan haast een hele dag was zij maar die kroren, die stroomt op die planken heen en weer. Geen douche. Nee, maar ik denk dat die mensen een beetje om elkaar varen of zo, weet ik veel wat. Een arme wetter uit de veert. Ja, zoiets. En in december weer dat wel vrij makkelijk, want dan Koest weer ik dat wetter. Ja, wij gingen geen zwemvesten. Wij zitten, als we voeren, dan zitten we maar in touw aan de roof. Dat we krijgen net afvallen konden. Ja. Zwemvesten, hier we Ja, dan. ik ja, als het schip fjouwen breed weer, dan weer de baan zit op een touw van 12 meter. Ja. Die komt 12 naar links en 12 Ja, naar rechts. hier wij ik. Maar daar raken wel eens in te water. Ik heb mijn broer een keer uitgeschud. En die stond op een kant te janken. Hij zei, ik wil nooit wegversoepen. De kop kon er, maar... Ik wil nooit weer versoepen. Ja. Nou, Ja, jongen. het leven in een roef. Winterduis worden er net vat. Had er Ieslijn net, hè? Dan wordt er reden. Ja. Maar daar ik me verzinnen. Dan had hij het genoeg gekomen, maar dit is net echt het genoeg. Maar hij woont wel eens wat spek en zo en dat soort dingen. Maar dan lag je stil en dan ging dat allemaal wel terug. Maar nooit naar de steun, want die tozen gewoon, dan koest de hele winter met terugkomen. Ja. Wie geweldig. Maar hij kocht in oorlog een scootje van 2300 gulden, maar alles erop en eraan. En in 51 verkocht er het scootje, wij voor hetzelfde bedrag. En ging die toen in de wedstrijd? Hij ging na de oorlog, in de oorlog 45, weer een van de eersten die
op een snitser. Maar de eerste wedstrijd, en hoe lang was de eerste wedstrijd, ding. Ze had er een hier of 3 of 4 schild, het schild, daar heb ik naar vrezen van. En ja, dan kon het huisrier eruit en wij in mem stonden met 3 benen op een steiger, dat regent of net, maken het uit. Er werd het schild 2 uur en dan kwamen we weer om, dan kon het spul er weer in, naaimachine, stoel, kachel, alles ging eruit en dan kwam het er weer in, hoorde dat het hetzelfde werd. Dat was een oren tijd. En toen was je al iets jonkje. Ja, Dus nee, dan moest ik op een wal. ja, absoluut. Ja. Ja. En de bemanning, dat wie je familie? Had hier misschien de man of 4 of 5 en dan in een steiger, op een steiger in Grauw, dan stonden Grauwsters, die was silicon, die zeiden nou op skipper, hij je nog wat meisje nodig en dan nam hij een man of 4 of 5 aan en hier ze mannenwacht jongen. En dan hutzielden ze. En in Janne woord ging dat ik zag. Dus er werden net een team en er Nee. werden net traind. Nee, Dan moest er Sjantje Burg, wat wil je meer in je hand? Zelfde strakke pakjes en trainen om het leven. Mooie Zodra tas. die eruit is, beginnen te trainen. Ja. Ja. Die heeft speciale opleiding in Heerenveen. Oh, Maar eco-training van Charlie van den Berg. maar Maar ook, even voor aanvulling voor Arne verhaal. En die skippers die kwamen op een dorp. En bijvoorbeeld hier in Jennewaard. Die hebben weer Bram Kleinhuis. Dat was een viskerman. En die wist precies wat de droegen waren. En dit en dat. En alle mensen die het op een dikke doen. Kijk, zo hield ik mijn ziel jou. En die kon ik alle schillen. Sint we reden het net met samen. Maar toen, hoe je maar man of jouwer. Ja, je bij de vak, je bij de leren en je achterop. En dan de rest die skarden hierbij, maar op een dikke man. hè. ja. En die mensen konden alle ervaren. Een hele oren tijd. En dat vind ik Oh, heel. mooi, Joop, als tu zeist. Ze bijvoorbeeld iemand als Bram Kleinhuis, dat weer een viskerman. Maar die wist de ondiepten. En juist hier in Jennewaard, nou, je weet wel wat van ondiepten zitten er en hoe gevaarlijk dat is. Ja. Maar Maar- dat wie een lang waar ik zag. En in een lemmer bij een rappelboer altijd maar. Dan weet ik even net meer hoe die man heet. Maar die heette bij verstaan van een stroming in lemmer. Maar die bepaalde wingong de stroom zus en maar een andere wingong de stroom met zo. En daar moest je niet rekening mee houden. Dat weer wens, hè. Dat zijn adviezen, die moest ook zo je een scootje besturen. En Zeker wel. en ook Gerard Pietersson. Die moet dat weten, want... Dat zijn mooie verhalen, want dat wist ik net natuurlijk. Maar ik ben bovenaan, tot hoe lang gang dit verhaal dan, zeg maar wat meest mijn naam, wanneer is dat meer echte hele bemanning eerst al 4 van de varen, wanneer dat wordt begonnen? Dat zei je ook maar nog, want ik weet het niet. Nou, Janne Woord, dat weer de eerste commissie van de RSG die het oprichten is. Hè? Dat hebben we misschien net aanhellen nog, maar dat weer de allereerste commissie. dat wil ik, die compliment wil ik aan Pieber Jan, want Zienheid, nou, en Master Franke Ja. en Pieter Anema, Ja. die had dat initiatief toont. En later is in heel Friesland volle meer stichtingskamp. Maar goed, is verder... Maar het aantal meisjes, mijn huid die was vakkenman bij Beren op een nijverheid in 1958. En hij nam zijn broer mee om anderen, die kwam bij de scout. Achterop met Sjoerd Lak, de huid van Eelke. En ze heeft een man of 9 aan boord toen. Ja. En meer hoefde ik niet. Meer hoefde niet, die teugen weer een Want hartstikke ze lied. waren bekwaam. Ja, maar toen hier dus al een verste bemanning als het ware. En daar kwam ik net niet meer bij. letterlijk. Nee. Dus in 58, 59, 60, in die jaren weer wij In van die die. jaren, ja. En dan werd er maar een verste ploeg ziel. Ja. Frederik Boska weer erbij. Ale Pietersma, Wouter Pietersma, Van den Berg. Op Gerrit, ja. Gerrit van den Berg, Van den Berg. een broer van Jets. Jets, ja. Ja. Wie weer er meer bij? Ja, ik had die foto hier en ik kon er geen wies uit worden. Want, maar gelukkig dat Pieber die kon zien. Maar dan pak ik hier een foto van de Hoekstraat. Ja. Als je een wedstrijd ziet, dan zit haast de hele familie. Want ik ga hier... Achter de geek zeker. Als er een van jullie- wacht. Ik had de bril... Daar had ik. Ja. Maar dat is, ik spreek het dezelfde van. Ja, absoluut. Dat kerst me net kwijt aannemen, Harm. Hier had ik 9 Hoekstra's op het drasterscootje. Hast du die in het grut, die foto gern? Die wordt groter. Want dan houden de broers
Hattem en Hilbert en Wiemer. Dat maar we doen al even zitten. We hier zo stomme graag Wiemer hierbij hebben wilt. Ja. Ja. En Wiemer werkelijk een maand lang, wie hij hier nog in het museum, elke tijdje te morgen kwam hij hier als vrijwilliger, als oudste vrijwilligers van het Scootje Museum, zijn specialiteit weer de lieren. Lier mooi in het vet zetten en mooi verven, de spek en hier er mooi wit en een rode knop in het midden. En dat is nog het laatste wat er gedaan heeft. En nou jij denkt dat er in het ziekenhuis ligt. Ja. Oh, Dus, laat er in het ziekenhuis gaan. Nee, hij is nog weer thuis. Is dat thuis? Hij is Oké. thuis. Hij doet nog alweer heen en west. Ah, goed. Get hem als je hem net vinden kan. Ja, wees wel. Hier hak hem op. Oh, daar hast hem al. Want het gaat er even om dat die foto mooi in beeld krijgen. Want dan ziet mijn Jochen Hoekstra's op het schip. Ja. Die broers, Mijn drie broers. je meid. Nee, is hij weer er net meer bij. Daar net meer. Oh, toen al net meer. Ik heb al een, maar is hij er nog bij. Daar zit Pieter ik nog bij. En, maar dit ben de hoeveelheid Hartemskippen, de oudste. Ja. Nou, en Hilbert en Wiemer en ik. En dan steken we altijd Hoekstra's. Dat is altijd mijn verleden. Hoe is manier altijd te vlug en dan weer vliegen. Ja, je zit ik nog in. Vliegen er 4 uur aan. En dat weer wel makkelijk. Ja, Want hier is er voor het meisje bij. Hè. ja. En dan is er nog een zoon van zuster van mij. En nog Hans Stijgerman, die zit er. Johannes Sterkema. Ja. Hans. Johannes Sterkema die zit en die vader letter bij de IFKS. Ja, doe ik al. Ja, ik ken een liedse anekdote van Johannes Sterkema. Die hier altijd dat wollen moeds kwam. Ja, dat doet ik. En toen weer er een keer de prijsuitreiking op Starum. En hij is die visboer, hoe heette hij? Doorde. Die zei, meesken als je nou, want Johannes Sterkema hier de prijs won, die stond bij hem op het podium. Meesken wil je echt goeie vis vangen, dan moet je de meidsen hebben uit het petje van Johannes Sterkema. Op plein publiek. En Johannes Sterkema verblikte net, die kregen de prijs in handen. Ja, mooi. Dus, en dat weer op het draagsterskoetje. Ja, wij hadden altijd op draagsterskoetjes zien. Van, ja, wij zielden er al mee. Doe weer nog naar het draagsterskoetje, doe weer nog van het Schalling van der Veen. Maar doe weer een keer een keer in Stets. En doe hier een keer bemanning, praktisch net op het eiland. En doe weer Oude Vermaan, die weer voorzitter van de architect Vermaan van Dragen, die weer voorzitter van de SKS worden, Ja. weer de eerste. En die zei, nou ik ga nou wel een peer. Nou waar dat? Nou dat weer dan een schoonzoon van Vermaan en zijn collega, Trudy Haarheid, Akko van der Veen. En nou ja, als je die zei, wat maakt me toch wel heel? Nou dan ga je daar in een heel. Dat zei Vermaan. En dat deed ik trouw. En dat had blikken niet en dat wel goed weer. Want later, en dat, ik weet niet dat het nog 1 of 2 jaar later weer. Maar toen hebben we Van der Veen en Van der Woude, die had het schip overkocht. Van het scootje zien. En toen weer het echt draagsterskoetje. Ja, toen waren het Ja. maakte scootje. Nog even naar de oergang van de nijverheid naar de poep. Want nou nemen we nog even Klaas Westerdijk, eerder net meer. Net meer in uw midden. Een zeer gewaardeerde Jennewaardster. En Lammert Westerdijk ken je net wezen. Maar Lammert Westerdijk die kocht toen de poep. Wilst dat je hem heid nog maar de nijverheid verder. Ja. Maar hij woerde dus een skip wat liniger weer. Ja, dat poel weer legendarisch toen, hè? Ja. En nou, die vlees zat bij de Loopdels. Dat is nou ook gewoon het skip. Maar u zei, daar vaar ik niet meer op. Nee. Als er goed zielt, dan luistert het het skip en zielt het net goed, dan hij het in. Hij zei, ik begin er net op. Toch had je hem heid nog wel even op het schip varen. Nou, 1 keer. Eén keer. Ja. Dat werd Ja, aan 1 en keer. op te vallen. Ja, wij waren toen ik aan boord, Joop weer aan boord. En weer op een snitse maar, hè. Ja, Een wedstrijd samen ertussen. jubileum. Jubileum? Ja, zei iets. Zoiets, ja. Maar wij zien het niet achteraan met die poop toen. Ja, En ik sinds zo'n kwaad weet ik dat Ulbers Wagen die wedstrijd won heeft.
maar grauw. Ja, maar Ulbe die woont toen alles. Die won alles. Ja. Maar dat weer een wedstrijd op een poep. En toen had hij hem ooit gezegd van, nou hoor ik, ga maar op. Ja. En toen kwam Zwerven erop. Hielke de Vries. Hilke. Oké. Hilke, en dan nemen ze Hilke Doorzen. Waarom nemen ze... Ja, wat weer nou Hilke Doorzen, Hilke de Vries? Tabak dacht ik. Oh, tabak, Ja, weet ik tabaksdoor. niet. Ik weet het niet. Ik heb wel eens gehad, en dat hak eigenlijk van wie, maar die had dacht ik. Hielke die gang dan om 1 sigaar en dan worden de dozen er graag bij. Dus dan liep het dat heel wat, dan kwam Hielke met zijn grote door en dan is 1 sigaar. Maar Hilkes in Huid, dat Bouke, die heette Bouke Berenburg. Berenburg. Want die luistert graag aan Berenburg. Oké. Dus iedereen had zijn naam dan. Hè? Ja. En ik denk dat Pieter dat vertelde. Hier hij net de wedstrijd won op de Veenhoop. Ja. Dat op een waaromreis weer de Sabliet. De eerste hier dat hield uiteindelijk een schipper erop weer. Toen weer ik pakken net bij hem. En dan Grauwde werden we viert. De Veenhoop werden we eerst. Nou, van de Veenhoop hier naar de water. Wie in de baren die lang hoe de polder die geen zo had. Zag het moest er hierheen. Wie ik aardig wat drank had. Nou ja, hier net meer nog. Maar heel goed. Hij wie net een soeper om zo maar te zeggen, maar hij Maar moest er worden. Jong. Maar dat wie wol mij de poep. Het weer maar de poel. Ja. Ja. En is dat een PE letter dat de poep omging, waar weer erbij. Met zo'n sokken. Dat wie jij er. Ja? Dat weet ik niet. Voor de wedstrijd. Weer net in de wedstrijd. Nee, net in de wedstrijd weer Siedenborn. Ja. En Lijnen Drek. Waarom zie ik het op? Zeg het goed even opzien. Ja, Daar is nog wel een mooi verhaal hoe Hilke dan. Hilke de Vries. Want op een gegeven moment wordt het schip weer, wat ik jet heb, van Hilke, ik ga rijden met Hilke Zilt op een jouwer. Prachtig het dan. Maar het schip wordt oranje hellen en dat lag onder water, maar de dekken onder water. En Hilke weer naar het theehuis geweest, naar Grauw geweest, om droege klein, die komt daar weer om. Die rent van achteren, door het water, door de waring voorzichtig en die bloot jekje. Achter de luiwagen en toen vooroor en weer de wetwater weer. Ja, die luiwagen, de overloop, die zie je natuurlijk onder water. Die jij nooit Ja, zo. ja, nooit jongen. Kon ik het zwemmen hoor. Oh, hij kon heel goed Ja, zwemmen. ik kon ervoor zwemmen. Ja, dat ook. Ja, sterker nog. Ja, nee, hij kon heel goed. Nee, sterker nog, toch hast verteld dat er eens een keer in je redden had. Dat er een jonkje redden. Nou, dat was in 54, toen raken Boukes in Huid met scootje, Bouke de Vries, hè, die in het tienje, die raken een cruiserke, want iedereen volgt gewoon mooi. Dat weet Germ ik nog wel. Nou, Joop. Rijkswaterstaat hier. Het, Nee, dat nee, dat is niks oud zijn. Maar daar dat werk niks in zou zijn. boeikers. Nee, Dat cruiserke, dat is een bakdekker, dat raakt voor het scootje en onder water. En dan zie je het Herre Popma, die heeft een helling nou in Tappenhuizen. Hij zal nou Santel lezen. Die raken maar dat ondersteboven dat bootje en die raken voor in dat puntje in de luchtbel. En dat scootje, dat zaaldel en zweten in de grond, weet ik veel. En Hilke die doet, en die onder dat bootje doet er omheen in die luchtbel. En het jonkje zei, nou Menta, ja zegt Hilke, dat kan goed. Pak om een Hilke maar beet, om een nekken en dan gaan moeder dicht en dan gaan wij onder water weer. En hij had het jonkje redden. Hij had altijd een groot plakkaat in het schip hangen van het Carnegie Heldenfonds van Hilke. Hilke de Vries, Hilke Doorzen. Ja. Nou, maar Harm had het opzocht in tussentijd de poep onder water. 60. 69. Ja. En het weer net in de wedstrijd, weer voor de wedstrijd. Ja. Hoe kon dat zo? Ja. Dat is een goede vraag. Hè. Misschien weet Pieter dat. Ja, ik vind maar net een woord. Oh, weet Pieter net een bord. Dan kan het hè, toch? Die dat tegenwoordig die hebben en we zitten op het rek. En ik denk dat Zweden erop zitten. Ja. Ik zie het, ik kom boord, maar hij werd samen. En de scoort een Steve. Ja. scoort Ja, vijf erom. Zwart in de groen, hè? Zwart in de groen. Germ, die broer Wimmer hier op een Zannemar, Ja. dat is al vrij recent. Ja, dat is nog net zo lang niet. 93. Trein, jongen. 93. Trein, Ja. jongen. Dat krek op het hoekje volk sleet Zannemar. Ja, en doen we er om. Nou ja,
We weten wel wat er gebeurt. Ik weet wel wat er gebeurd is, maar ik zou zeggen, de meesten net. Nou wist wat, Zeker. Germ, Wiemer die zwom wat om dat schip heen, die hong daarachter aan het roer. En toen kwam dat rubberboordje, Omroep Friesland toen al, Ja. Sippie Tegelaar, toen eigenlijk nog een jong famke. Maar de microfoon, nou Hoekstra, hoe kon dat zo? Nou famke, hier ik dat weet niet dat echt gebeurt. Dat Sippie die schrok helemaal, die kreeg... Nou ja, al dat weer er ook bij. Denk ik. Ja, zeker. Al dat weer er ook bij. Ging het eerst weer te zakken? Nee, kijk nou dat ik weer droeg. Dus, Ik ben ook altijd droeg blond. De best naar boven klom. Nee, ik weer er voorop en ik zei, die jongste jongen van mij. Ik zei, ga maar op een side jongen, want ik zei, hij gaat nou om. Nou, nee, jongen. Kan gebeuren. Kan gebeuren, hè. Het Kan speelt gebeuren. vaster in dan Ja. eerst om. Anne, doe zij schrik. Hielke de Vries kon net lezen of schroeven. Nee, klopt. En hoe moest je een wedstrijdformulier invullen? Nou, ik hertrein maar Hilke Zielde per jaar een geweldige tijd aan. Maar we krijgen protest in op de laatste wedstrijd op de Steedse Mar. En toen zei Hilke, Onne, vul dat het formulier even in, want dat kent je ook goed. Nou, dat koe ik helemaal niet, maar ik had het al in. En wij gingen naar de stad toe en daar zie je het Dikkie van der Werf. Maar die commissie die dat behandelt zo. En toen zei het Dikkie, die wist wel dat Hilke een kruisje zetten moest. En Hilke die wou net een kruisje zetten, die wilde net, dat wilde net weten. Dat teken. Dus hij zei, moest even tekenen, Hilke, zei Dikkie van der Werf. Oh, Onne, zei Hilke, zei me, ja, teken die daar even voor me, ik heb mijn bril vergeten. Ja, dat vind ik Anne krijg. Want Hielke kon net zo bij stillen. En dan zat Anne hij weer aan alfabeet. Raap uit. Maar Ja. die is een keer met meisjes te zien in een volksleer en dan vlucht naar uit in hoe het was. En een van die heren die zei tegen Hielke, wat voor vogel is dat schipper? Ik geloof een rietkippertje, meneer. Right eens. Een rietkippetje. Krachtig, hè? Ja, hij heeft het mooi vertaald. Ja, met de Oorzetting. ik kan Anne eerst zeggen, maar hij kon en hij weer analfabeet. Ja, hier al de kranten voor. Jekke leerde op de kranten voor. Ja, maar Oké. Jekke kon wel lezen. Jij kan leiden inderdaad de krant. ja, en de televisie, in Engelse film met ondertiteling, dat leerde ik dan. Ja, zeker. Hielke is een keer vermoord werden. Toen die kreeg een ballon, zat liggen door de hoofd in de volksleer. Ja, Toen is hem kwijt. Heerenveen had het erop pikt. dat klopt. Toen hielden wij geen scherm meer. Dat klopt. Wij voeren dus op een jouwer. Ja. En Hilke die hier een heel iets onderliegstrekker, een heel iets tritsje. En toen zei ik van tevoren, zei ik Hilke, dat hoort het net. Ah jongen, ik heb een scootje en heen gezet Hilke. En we zijn aan het laveren in de volksleer en bij de hut. Ja. En dat tritsje knapt en het zaalt zo hoog. In één gebol Ja, net als die hoort. Nee. En wij varen dus bij hem. Heerenveen die vaart bij Hilke op het roer. Ja, ik weet het niet. En Hilke die kreeg het helmhout in de magen, de handen rucht uit, de voeten rucht uit. En die wordt krijgen als een kraamkuit, die katapult weer pom. Ik wil leren man bij hem, dus ik zie het alle keer gebeuren. En Hilke komt boven en toen had hij Heerenveen het hem opgepakt. Ja, Heerenveen hem op. En hij hier en de jongens, hij weer daar verleken. Hij zei, oh jongen, hij zei, wat heb ik aan pinnen? Hier de ribben, knieërs, hij kon helemaal niks. Hij had een dokter op, heb ik een dokter ophellen? Ophellen, ik ga een dokter regelen. En die komt bij hem aan boord. En die moest pillen hebben, hij moest een soort pillen hebben om die pinnenvoet te krijgen. Oh, zei Hilke, ik heb een hekel aan pil, maar ik Berenburg weg. Maar dus hij had, Jem had er ook al een doos in, op een snitser maar. Ja. Nou, zo saai, weet Ja. ik het ook wel, ja. En Jem had die koe ik niet zijn.
Koe die zwemmen? Ja. Ja, ik kon al zwemmen. Tot aan de grond daar zou je, dan moet je heel veel Wat heeft er ooit eens in mijn zon? Ik had die foto net, maar Albert en Trudy weten het misschien wel. Dat Wimmer en Hartem bij de hoed hadden, Ja, buiten hij. daar is een foto van. Ja. Ja, Ja. nou ze het zo zijn, We weet ik hebben het heel niet. rondvlein dus. En die heid had een heid. Dus het eerste wat die brein deed toen hij boven water kwam, dat wie zijn hier netjes met. Ja, dan ga ik ooit pakken. Het hamergoed. En bij Chris, bij de broer van Pieter, die zit op de vork naar de vork met zijn beide de vork. Ja, ik weet eigenlijk net meer, maar misschien Maar Chris weer een beetje toepen dan mij, die kon samen die lui waren omheen. Maar ik donderde er al, dus ik zit onder de vork. Dan moest ik eerst onderwijs. Maar Hey. Chris weer die weer omheen. We gaan even verder, want we hadden nou en over het Jennewaardse scootje hand verzeld en over het Dragse scootje. Maar dan weer er ook nog een heel stel Jennewaardsers die dienen mij met het Philips scootje. Ja. Pie vanuit Jennewaard een gele, denk ik, gele Postma. Ja. Gele en Bram Kleinus Bram. en Ja. ja, Veenstra. Brun Veenstra, Ja. Arenbergsma. Haan Bergsma. Ja. Oh, daar zit er. Oh ja, en naast die zit de skipper. Ja. Dat weer, Pieter Brouw weer toen skipper, of toen nog net? Nee. Weer teken. Nee, Tjerk. Nee, Tjerkstra. Douwe Tjerkstra. Douwe. Omke Douwe. Douwe Tjerkstra, weer een broer van je hem heet? Een broer van mijn pagen. Ja, een broer. Oké. Het scootje leider ik altijd in Warkum. In Warkum, ja. Achter bij hem. Ja, daarachter. Ja, Dat is in de West. En ik dan even het spul hebben, een kleermaatje vanzelf. Hè. Maar voor eigenlijk, zeg maar, het volk in Friesland werd het onbegrijpelijk dat drachten 2 scootjes hier. Jim scootje, Ja, het Dragse, zeg maar het Hoekstra scootje Oh ja, nou, en dan ja. het Philips scootje. Hoe is dat ontstond dat de samen Philips zijn eigen scootje krijgen zo? Nou, dat kwam eigenlijk van het wie eigenlijk eigendom van personeelsverenigingen van Philips. Het is Die hebben de skonken. Ja, door is dat beter dan ik. Terug de Amerikaanse firma van Philips, Ja. Norelco, hier dat toen. En die zei van nou, wij gaan zoveel hier besteden en je krijgt een schenking van u, maar dan moet je maar wel een Friese bestemming voor vinden. Dus, en die schenking die weer eerst, dus daar hadden ze lang al niet toch, moeten wij BM'ers of wat dan ook keepje voor het personeel. Hè. Maar we hadden dan het onderhoud. En toen hadden ze zei van nou, wij kepen een scootje en dan doen we maar het scootje mee. Dus zij is het ontstaan. Zij de gang. Ja. Jan Bergsma. Doe kent een heel soort van de historie van Jennewaard. En er is een heel boek geschreven. En het bloedt net bij één boek, want dan haast nog weer een boek geschreven. En daar staat erop Jan Bergsma aan de Fok. Maar dat ben net in enigste kwaliteiten. Dan kun je goed lookpoeder. Harmonica speel je. Was dus even hier komen. Daar ga ik ook aan. Ja. Want één keer in de 14 dagen, dan zit Jan bij u in huis met een heel stel vrouwen. Waarom zit er altijd maar... Wat zeg je? Waarom zit je altijd met die vrouw in, hè? Ja! Nou, gelukkig is er nog allemaal bij, hè? Vaar met mij mee! Vaar met mij mee, oh de wereld dat je kom kus me en vaar met mij mee. Herhaling, vaar met mij. Vaar met mij mee.